Ik ben Bram Kools en ik rij op de Puma CVX 230, genaamd Mitasol or Nothing. We rijden vandaag weer in Katzand na 3 jaar afwezigheid, tractorpooling. En we gaan ons best doen om ons weer in de Pixie te rijden. Het is tenslotte voor onze thuiswedstrijd. We rijden op methanol en we draaien ongeveer 120 km wielspin per uur. Ik ben Manon Kools en rij op de Agrifak Interaction 2.0. We rijden mee in de superstokklasse en doen mee aan zowel een Nederlandse als Europese competitie. We rijden dus op een superstok trekker. De trekker is voor het oog nog relatief origineel. We rijden zowel met een motor op spatborden en het onderblok is origineel. We rijden met turbo's en een intercooler. Ik ben Stefan Thomas, 21 jaar. Ik sta hier samen met jullie naast de Green Spirit 7. Een trekker die rijdt in de Light Modified, 2,5 ton. Trekker, er liggen Green Spirit Rolls-Royce Griffon op. Trekker uit de Tweede Wereldoorlog, komt uit een bommenwerper. We halen er ongeveer zo'n 4000 pk uit. Nou ja, we gaan vandaag ons best doen om een podiumplek te bemachtigen in deze klasse. Ik ben Isaac Ludijn uit Breskes. Wij doen vandaag mee in de Light Modified klasse met de Russian Roulette. Een tractor met 2 turbinemotoren van elke 2200 pk per stuk. Wij rijden in de Nederlandse competitie en de Eurocup competitie. Vandaag hier in Katzand telt mee voor de Nederlandse competitie. Daarin staan we momenteel op een tweede plaats. Als we hier vandaag goed rijden, zouden we dus op een eerste plaats kunnen komen. Komt er niks doorheen, blijft onder de 100 meter. Maar is het genoeg? Is het genoeg? Ja, 102 meter 95. Manon Kools voorlopig de beste afstand hier in haar eigen Katzand. We hebben net onze wedstrijd achter de rug. Het is voor ons helemaal goed verlopen, maar dat hoor je zo meteen. Bij mijzelf hebben we de banden getest van Mitas en de Mitas pakte goed op. We hadden een beetje problemen in het begin al van de wedstrijd en van het kampioenschap om goede runs weg te zetten, maar vandaag hadden we een goede run, dus we zijn tevreden. We hebben zojuist gereden op onze thuiswedstrijd in Katzand. Het ging erg goed. We zijn eerste geworden, ruim eerste moet ik eigenlijk wel zeggen. We hebben met 7 meter gewonnen op de nummer 2. Dus we hebben goede zaken gedaan voor de competitie en hopelijk kunnen we dit volhouden. Goed, de wedstrijd in Katzand zitten we erop. We hebben vandaag 2 mooie runs gemaakt.
met de tweede plek als eindresultaat, waardoor we nu vierde in de competitie staan. We hebben net een derde plaats gehaald in de Nederlandse competitie. We hadden wat problemen in de finale om de tractor in zijn versnelling te krijgen. Daardoor hebben we geen finale run kunnen rijden, maar uiteindelijk waren we toch nog derde. Dat betekent dat we nu een eerste plek hebben in de Nederlandse competitie met 1 punt voorstand op de nummer 2.